kloften beziekers, vlaggen, reekbommen en een sfeervolle ambiance. Tredde klaster Bekwiek Dokkum mocht sneun thuis ontreedje tegen koprenner in de eerste klasse VV Dal de Veste bij de laatste 8 van de districtsbeker. We gaan een keer zien Heerenveen spelen, dat is al heel lang geleden, toen was Marco van Basten daar nog trainer. En toen werd Jerk heel druk. Maar daarna ga ik je nooit dat ze druk zien. Dus met deze zo'n 150 mensen, ik weet net precies. Ja, is het gewoon fantastisch. En mooie sfeeracties, er worden de jeugd erbij betrokken, de line-ups. En voor de ouders van Editse Ben. En nou, het wordt mensen met Steenwijk, twaggeren de bussen, vol. Dus nee, prachtig, het is geweldig. Het was uiteindelijk 0-2 voor de ploeg uit Steenwijk. Maar trainer Jan Faber van Bekwiek Dokkum geeft mij een opgeheven hoofd van het veld. Hij is vooral onder de indruk van de hele sfeer rondom de bekerwedstrijd. Dat betreft een groot compliment naar de club en naar de supporters hier achter de goal. Iedereen die er heel veel energie in heeft gestoken om hier een hele mooie dag van te maken. Dat heeft ons ook echt geholpen hoor. Want ik merkte van de jongens in de rust ook zeiden ze van kijken wat er achter ons staat. We worden gewoon gesteund door honderden mensen. En het publiek, ik kon mezelf niet eens horen denken op de tribune. Dat was echt lawaaiig. Dus ja, trots op de club, trots op de jongens. Teleurgesteld in het resultaat. Ja, natuurlijk, want je wil altijd winnen. Maar ik denk dat we hebben laten zien dat we echt op de weg terug zijn.